En daarom heel graag welkom onze dierengedragstherapeute Inge Pauwels. Goedemiddag Inge. Dag, welkom. Dag allemaal. Een applausje, natuurlijk, jawel. Elke dinsdag ben je trouw op post, Inge. Zeg, we kregen wel vraagjes binnen voorbij een week. Een heel eigenaardig vraagje vond ik. Altijd voor mijzelf. Mijn hond eet zijn eigen uitwerpsel op. Moet ik mij zorgen maken, schreef iemand ons. Zorgen maken niet, maar dat heeft heel dikwijls te maken met een aantal factoren. Bijvoorbeeld aangeleerd gedrag. Ja? Dus het kan zijn dat die mensen heel veel aandacht hebben besteed aan het opkuisen en al die dingen als die puppy onzinnelijk was of die hond onzinnelijk was. Dus aangeleerd gedrag. Het kan ook zijn dat ze het van de moeder gezien hebben, omdat ze te klein in boxjes bij broodfokkers of dergelijke. Maar de hoofdzaak is eigenlijk voeding. Ja, voeding. Voeding. Ja. Bepaalde stoffen die ze tekort komen. Ja. Welke voeding moet je eigenlijk voor dieren hebben? Want ja, er is zoveel. Er is heel veel keus, heel veel keus. Maar er zijn een aantal merken die goed zijn in die zin dat het heel belangrijk is om natuurvoeding te geven. Dus alles wat zonder kleurstoffen, zonder bewaarmiddelen is, diepvries of brokken, het maakt in C niet uit, maar zonder kleurstoffen en bewaarmiddelen. Ja. Bijvoorbeeld, Tom & Co. heeft een aantal heel leuke dingen. Nature's Best, Nutro, Nitri, Expert. Allee, dat zijn het allemaal merken zoals Nutella en ja, inderdaad. Je kunt inderdaad al die merken verschillend dat is voor dieren eigenlijk ook zo. Dat is net hetzelfde. Ja. En moet je op de verpakking kijken van wat 100% natuurlijk. Dat is heel belangrijk dat je voeding kiest zonder kleurstoffen en bewaarmiddelen. Zonder toevoegsels. Daarover gaat het. Oké. Okay. Dus let op zonder kleurstoffen, zonder bewaarmiddelen. Heel belangrijk. Ja. Maar waar moeten we nog op letten bij voeding? Dat je regelmatig toch wel... Sommige mensen zeggen van, mijn hond is veel onzinnelijk en daarom geven we weinig drinken. Absoluut genoeg drinken geven. Je mag ook dingen van tafel geven. De meeste dierenartsen... Zijn daar wat septische? Die hebben dat niet graag. Die hebben dat niet graag, want dan worden hun dieren te dik. Maar je mag dat wel. Alleen, de meeste mensen geven brood en aardappelen. Ja. En laat dat achterwege. Ja, dus geen brood en geen aardappelen geven. En melkproducten ook niet. En welke vervanger is dan als je toch aan tafel zit? En ja, ik begrijp best zo dat schattig hondje kijkt en zo van, ik wil ook mee eten of het diertje. Wat moet je dan wel geven als je aan tafel zit eigenlijk? Niks aan tafel. Niks aan tafel, die godsnaam. Okay. Nee, negeer dat bedelgedrag. Ja. Dat is wel heel moeilijk voor veel mensen. Dat is heel moeilijk. Maar geef hem dan desnoods, wacht eventjes, als je zelf gedaan hebt met eten, verzamel de restjes, zie dat er geen brood en geen aardappelen bij zitten. Verzamel de restjes, geef ze in een bakje van de hond en dan komt dat perfect in orde. Oké, super. Hebben jullie trouwens ook vragen voor Inge? Ze is elke dinsdag onze gast. Stuur een mailtje naar studiotvl@tvl.be. Ik kreeg trouwens nog een vraagje van mevrouw Swinne uit Neerpelt. Zij zegt, waarom gaat mijn hond altijd liggen als hij een andere hond tegenkomt? Je weet toevallig niet het ras, heeft dat niet vermeld? Nee, dat staat er niet bij. Helaas, dat is heel belangrijk. Want van het moment dat wij gedrag analyseren, is het heel belangrijk de leeftijd, het ras, het geslacht, zelf gecasteerd, gecasteerd. Ja. Het zou fijn zijn als de mensen daar iets meer details bij geven. Ja. Want stel je nu voor dat het een border collie zou zijn, dan is dat puur natuurlijk gedrag. Want ze hebben een stukje een slaapreactie. Dus ze gaan dus liggen, want er komt een andere hond, en ze gaan dus liggen of het was een schaap. Dus je krijgt dan hele natuurlijke combinaties. Belangrijk dus, als jullie vragen hebben, zet er duidelijk bij over welk ras van hond of van dier het gaat. Dat maakt het een beetje makkelijker voor Inge. Ik had nog een vraagje. Mijn kat valt aan als ik ze aai. Oeh. Is dat gevaarlijk? Nee, dat is niet gevaarlijk, maar het kan wel pijnlijk zijn. Ja, absoluut. Het is niet mijn kat, vooral duidelijk. Nee, oké. Heel duidelijk op de lichaamstaal van een kat letten. Dus een kat gaat liggen en die ontbloot meestal haar buik. Ja, ja. Nu, misschien een ambetante vraag, Rudy, maar stel je voor, je zit op straat en iemand heeft een kort rokje aan, een vrouw. Ja. Ga jij dan noodzakelijk onder die rok zitten? Ik ga niet op mijn buik liggen, maar ik zou toch misschien proberen te lonken zo. Bij katten is dat net hetzelfde. Ze gaan zo wat uitdagend liggen en wij mensen zijn geneigd om die buik te gaan aaien. Ja. De meeste katten vinden dat niet leuk. En je ziet dat aan het puntje van de staart. Dat gaat zo heen en weer, dat puntje. Ja. Enkel dat puntje. Als dat gebeurt, blijf dan van de kat af. Oké. Dus als ik nu uitdagend ga liggen, dan gebeurt er niks? Ik negeer het. Oké, goed zo. Oké, prima. We halen er nog iemand bij. Een bekende man. Hij heeft een hond. Echt een trouwe hondenvriend. Maar misschien dan even muzikaal voorstellen, want het is Pat Crimson van Toe Fabiola.
Fabiola, straight to the top. En de man van True Fabiola zit hier bij ons, Pat Crimson. Patrick Klaassen, goedemiddag Patrick. Goedemiddag, welkom. Goedemiddag. Je bent niet alleen, je hebt je hond meegebracht, hè? Absoluut. Het is een klein hondje, dacht ik. Heb je een puppetje mee? Zes maanden. Ik heb een puppetje, dat is zo'n klein nee, hondje. Nee. Maar, het wordt een serieuze sloeper, alleen wordt niet zo hoog. Maar breed, het is een Amerikaanse bulldog. Een Amerikaanse bulldog. En dat zie je niet zoveel in België. Dat is, ik heb die hondenrassen leren kennen in Ibiza. Ja. En ik ben hem dan in Nederland met een fokker gaan halen. En ik ben daar... Het is echt een familiehond, een waker, maar geen gevechtshond. Hij ziet er vrij gevaarlijk uit, maar dat is... Hij ziet er helemaal niet gevaarlijk uit. Nee. Maar wacht maar een paar maandjes. Hè. Hoe groot wordt hij ongeveer? Zo? Nee. Okay. Hij wordt maar tot aan de knieën, maar heel breed. Ja. Gelijk zijn basken. Altijd witte honden of zo? Het zijn altijd meestal witte honden, ja. Net zo wit als uw tanden bijna, hè? Ja, en zijn oog vind ik fantastisch. Hè. Schitterend, hè? Ja. Schitterend. Zeg, hij heet Atmos. Ja. Ja, waarom moet ik eigenlijk niet vragen? Want dat is de naam van je discotheek, hè? Dat was de naam van het clubconcept wat we doen. En de vorige hond heb ik het asiel gehaald, hier in de Forza, van Forza Genk. Dus ik heb altijd zo'n beetje een link. Ja. Zeg, dat is niet je eerste hond, hè? Ik heb al 4 honden gehad, ja. Ja. Het is nu een jaartje dat ik even gestopt ben ermee. Ja. Mijn vriendin die gaat heel graag wandelen. Wij wonen aan het Vogelzangbos in Zonhoven, dus waar het heel groen is. Dus we hebben een fantastische, ook een grote tuin waar de hond kan lopen. Dus, ja. Zeg, Inge, wat moeten we hem zo'n hond leren? Wat zijn tips die we kunnen meegeven? Mensen die eigenlijk een jonge hond hebben? Wel, kijk, Patrick was bij mij gekomen en hij zegt van kijk, Inge, kunnen mij helpen met de training van de hond? Ja. Ondertussen moet ik er wel bij zetten dat hij een beetje woesie geworden is. Woesie? Woesie. Dat bij ons zeggen ze al woesie, hè. En woesie betekent... Want oorspronkelijk zaten we hebben een heel keischoon hok buiten. Maar waar zit hem nu, Patrick? Hij zit nu binnen. Ah, hij zit binnen. Hij slaapt bijna in uw bed. Ja, maar we hebben wel een zo'n soort trend dat hem straks niet buiten kan. En hij eet ook mee van tafel? Nee, absoluut niet. Oké, wat mag niet, hè? Wat zijn zo'n tips die we mensen kunnen meegeven om niet iedereen gaat naar een Maar hij luistert al heel goed. We zijn bij Inge op les geweest en ik moet zeggen, het heeft ons enorm geholpen. Ja, kunnen we eens een testje van doen zo? Ah, wel. Eigenlijk gaan wij testen, maar voor de show. Want hij is... Atmos is een heel, heel stabiel hondje. Ja. Maar natuurlijk omdat Patrick ook heel sociaal is, er komen heel veel mensen over de vloer. Dat is je eerste belangrijk punt als je een hond in huis haalt, of je nu een puppy of een volwassen hond, dat die sociaal leert zijn. Ja. Ja. Te leert omgaan met geluid en beweging. Ja. En een van de dingen die we testen is bijvoorbeeld met een kunsthandje. Okay. Want nu, Atmos is heel lief. Ja. Dag Rudy. Dag Inge. Atmos is heel lief, maar niet alle honden zijn heel lief. Ja. Dus dan gaan wij eigenlijk met een kunsthandje kijken hoe dat die reageert. Je ziet... Hij doet niks. Nee. Gelijk zijn baasje. Dus dat Patrick ook? Hij doet ook niks. Ik doe niet veel. Ook geen reactie. Nu, we kunnen ook testen met babypoppen en zo. Dat is gevaarlijk. En dat is een anderlecht kleur in Genk hier. Ja. Ah, mijn excuus. Ja. Op blauw in de wet gaat hem niks doen, maar op paars, dat vrees ik voor. Ja, je bent verwittigd, hè, Inge? Schitterend. Nu, dit is om een beweging... Oei, hij wil niet mee. Om een beweging te testen. Ja. Voilà. En dan zie je dat hem geïnteresseerd is, maar verder niks. Er zijn honden die echt, als je test, die helemaal weg zijn. Hè? Ja. Dus heel angstig reageren. En dat kan je aanleren. Zij allemaal. Reageert niks. Ja. Voilà. En ik heb ook nog, ik weet niet of het gesocialiseerd is, maar ik heb een kittycat mee. Wat hoor je? Buiten de reactie. En dan zie je heel mooi het orenspel, het kopspel. Wat maar ik moet wel zeggen, ik heb 2 poezen thuis. Mijn vriendin en een echte poes. Voilà. Nee, we hebben een echte poes thuis. Ja. En hij schiet er goed op. Ja, dat kan je allemaal aanleren. Dus van het moment dat je ziet dat je hond wat angstiger is, of wat ambetanter, zal ik het maar zeggen, reageert, dan kan je daarop gaan trainen. Maar dit is een hele stabiele pup. Ik vind het echt heel knap. Een beetje zoals een baasje. Ik een hele stabiele jongen. Oké. Inge Pauwels, hartelijk dank voor je komst. En je ook, Patrick. Heel veel succes. En wat gaat Genk doen deze volle match tegen Kortrijk? Ik hoop dat we nog 2e gaan uitkomen. 2e? Ja. Ja, dan spelen we nog Champions League. Ja. Dus duimen voor morgen. Oké, dankjewel. Heel fijn dat jullie hier waren. Dankjewel. En heb je zelf ook vragen voor Inge Pauwels? Volgende week dinsdag is opnieuw onze gast. Dan kan je gewoon een mailtje sturen. studiotvl@tvl.be. En probeer je vraagje zo concreet mogelijk te maken. Dan kan Inge er ook zo concreet mogelijk op antwoorden. En daarmee is het hier op voor vandaag, voor deze 1 mei. Maar het blijft nog altijd feest hier de hele dag. Tot middernacht kan je komen. We zijn ook aan het barbecue. Ik dacht dat ik erin zo... ik kreeg hier zo'n lekkere barbecue, maar dat zal voor straks zijn. Morgen is Maarten jullie gastheer. En dan komt Danny Heijlen langs. Pascal
Welke uit FC de kampioenen? Andrea Kronenbergs, zij is natuurlijk uit Genk en weet dus alles te vertellen hier over Genk en het TVL Café in Genk. En we krijgen ook Han de Koeter langs. Zij is een VRT-journaliste uit Hasselt. Het meisje dat de laatste tijd heel veel het nieuws haalt, ook met de Franse verkiezingen volgt zij. En morgen komt ze het verhaal vertellen van journalisten bij de VRT. En voor de muziek zorgt Alice Avery morgen hier bij ons. En kijk daar, oh ja, kom er even langs. Ja, een applausje, dankjewel Lara. En doet zij ook niks dan? Niks. Helemaal niks? Nee. Oké, goed, dan zal ik het maar alleen opeten allemaal. Hartelijk dank voor jullie komst. Bedankt allemaal en tot morgen. Dankjewel, dag. Merci, Inge. Merci, heel fijn hier was. Merci. Ja, goed. Dank je wel. Allee.